Welkom, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe workout of the day. Ik ben Jordi, dit is Tim. Wat we vandaag gaan doen is, we hebben 4 oefeningen. We gaan 20 herhalingen doen per oefening weer achter elkaar. En in totaal gaan we 5 rondes doen. Je mag zelf kijken als je dan denkt van oké, 3 rondes is voor mij echt zwaar genoeg. Dat is prima. Doe hem gewoon een paar dagen later misschien nog een keer en kijk of je dan misschien 4 of zelfs 5 rondes kunt halen. We hebben geen muziek op de achtergrond, maar zet gerust lekker motiverende muziek op om je een beetje op te zwepen. Hou goed het aantal herhalingen in de gaten, want het zijn dus 20 herhalingen per oefening. Yes? Oefening 1, de bicycle crunch. Dit wil dus zeggen niet 1, 2, 3, maar 1 keer rechts en 1 keer links uitvoeren is 1 herhaling. Dus 20 keer rechts, 20 keer links. Prima. Oefening 2, de bridge. De voeten staan dicht bij de billen. Je mag de voeten nog een klein stukje uit elkaar zetten verder. Helemaal prima. Billen komen omhoog en weer terug omlaag. Dus goed de bilspier aanspannen bij die beweging. Yes? Oefening nummer 3. Oké, gaan we naar de Superman. Handen en knieën. Ik zal hem op vast draaien. Yes, handen en knieën. Op deze manier ga je echt gekruist. Dus je rechterhand, je linkerknie naar elkaar toe. Wat je nu ziet is dat Tim even een pauzemomentje heeft onderin. Wil je het zwaarder maken, dan ga je dadelijk dus echt een vloeiende beweging doen. Oké, laatste oefening. Gaan we in een plankpositie, oftewel een voorlichtsteun. Ga je staan, lichaam is 1 rechte lijn. Wat is belangrijk, je gaat om en om stappen. Oftewel plank jacks noemen we deze. Als je dan denkt, oké, ik kan deze iets zwaarder maken, dan ga je echt met je benen open en dicht springen. Oké, top. Dat zijn de 4 oefeningen die we 20 herhalingen gaan doen. We gaan met jullie meedoen, 1 ronde. Daarna mogen jullie zelf, als het gaat, 4 rondes nog thuis zelf doen. Zijn jullie klaar voor? Oké, ik ook. Top. 3, 2, 1 en go. Oké. Hey, zoals je goed ziet, Jordi strekt zijn benen goed weer uit. Elleboog gaat dus naar de tegenovergestelde knie. Als dit te zwaar wordt, laat de voeten gerust vanuit de grond komen, geen probleem. Is die te doen zo? 20, ja, we gaan 20. Kijk, bridge, let's go. Billen komen los. Goed op de hakken steunen. Probeer de knieën naar de zijkant te drukken, dus zodat de bilspier nog wat meer geactiveerd wordt. Omhoog en omlaag. Als die te doen is, Jordi, mag je hem ook met 1 voet uitvoeren. Let er dan wel op dat je 20 herhalingen aan de rechterkant doet en ook 20 herhalingen aan de linkerkant. Kijk, prima. Goed die bilspier aanspannen. Hartstikke goed. Kijk. Yes, gaan we naar de volgende. Omdraaien. Oké, de Superman. 20 herhalingen, let op. Kies zelf dus je eigen niveau. Lichaam is 1 rechte lijn, dus nog een keer vanuit de zijkant 1 rechte lijn. Ik laat hem meteen moeilijker zien. Dit is de basisniveau nog. Als je dan denkt, oké, ik kan nog wat zwaarder, laat maar zien Tim. Dit is best een pittig hoor, op deze manier. Balans is heel moeilijk, hand eigenlijk liefst wel recht onder de schouder, misschien de voet iets breder zetten, dat je iets meer balans hebt. Probeer hem maar eens, je zult zo merken dat hij echt wel pittig is. Oké. Meteen door naar de andere kant inderdaad. Ook hier 20 herhalingen op je eigen niveau. Wat is belangrijk? Strek je been echt volledig uit. Strek je hand echt uit naar voren. Je hoofd is gelijk met je romp en op deze manier ga je 20 herhalingen maken. Is nog te doen Tim? Zeker. Nog 5. Nog maar 4. Let op, we zijn er bijna. Oké. Gaan we naar de plank jacks. Dit is ook echt een pittige. Dit is best wel conditioneel. Wat is belangrijk dat je lichaam zo recht mogelijk blijft. Zoals je ziet, het lichaam blijft als een plank. Kan je dit een keertje fout voordoen? Dit is fout, als je heel veel met je heupen meebeweegt. Dus je lichaam die blijft echt recht op deze manier. Handen en schouders zijn in 1 rechte lijn. Is dat te zwaar? Doe je om en om even uitstappen. 20 herhalingen in totaal. Kijk, hij gaat nog even voor een eindsprintje. Hou dit vol. Yes, waardig. Oké, top. Dit was ronde 1. Jullie mogen nog 4 rondes thuis proberen. Heel veel succes. Heel veel succes.